Omdat het Frans Hals Museum, dus niet Frans Hals zelf, komende dinsdag zijn 100-jarig bestaan viert. En daarvoor heb ik als stadsdichter het gedicht Hals Dublieft geschreven. We zetten daar even de bril bij op. Die had Frans Hals niet nodig. Nee. Ze hadden hem in ieder geval nog niet. Hals Dublieft. Sanderendaags en toen ter tijd al lang geleden had de wereld oude kleuren door zwart omgeven. Nee, niet één zwart, maar vele, waarlangs de gronde tinten hun karakters weefden. Zie je dat wit daar? Ook dat is zwart, wat later in de lente. Woestar is Hals. Hij zag notabelen en mensen uit de kroegen, jongens wangen, drankgelagen, feestbuffetten. En nu is er een jubileum, niet om de meester zelf, maar vanwege het naar hem vernoemd museum en alle schilderbroeders die aan hem schatplichtig zijn. Juist om zijn eigenzinnigste en vrije verfstreken, de wijn spat uit het glas, een strenge hand komt van het doek, de Vlaming Hals blijft Haarlems als het Spaarne. Ockhuizen heeft La Grande Réservée du Frans Hals en de Jopenbrouwerij haar kuitbier. In Haarlem leeft nog de Gouden Eeuw al jaren voort. Zolang Hals schilderkunst het volk bekoort, pak lachend dus uw luid en maak plezier. Bravo! Bravo! Eindelijk mijn bier, Babbe. Bij jou was er al. Jongens, kijk eens met een mooie klepper, man. Frans Halsbier. Frans Halsbier. Nou, daar gaan we, Babbe.